De Lauwersland Fietsvrouwendaagse viert een lustrum editie. De fietstocht bestaat 24 uur. 4 dagen lang worden er verskate routes fietst. En dat is de kracht van deze fietstocht. We zijn de enige in deze regio die een fietsvrouwendaagse organiseert. Waarbij wij alle jaren nieuwe routes maken. Nieuwe plekken proberen te zoeken. Maar ik ga na 25 jaar nog weer nieuwe plekken. Dat hebben we nooit best. De gemoedelijkheid, de spontaniteit, alles kan hier. Er is hier niks te veel. Wat je ook hebt, het probleem wordt opgelost. En geweldige fietspaden, maar wel. En prachtige routes. Mooi beton, rustige B-wegen. Daar is echt, je kunt van je afkijken. Je hebt nergens last van. Heel weinig verkeer op de routes. Perfect. Ben Bastiaans komt speciaal uit Limburg voor de route. Hij zit in een rolstoel en deze tocht houdt er als een van de weinigen rekening mee. Het is gewoon oergezellig. En het grote verschil is, omdat ik dus een beetje breder ben als een gewone fiets, dat je hier het merendeel over de gewone veldstraten fietst. En daar kun je nog makkelijk naast elkaar blijven fietsen. Want als het af en toe in de grote stad een fietspad is en je wilt proberen langs te komen, nou ja, dan is het vaak te smal. Dus dat is hier gelukkig misschien 1 kilometer op de 100 of zo. En daarom wil hij de organisatie graag een cadeau aan. Het is sowieso al een uniek gebeuren dat ze het toch al 25 jaar lang volhouden. En dan denk je van ja, dat zijn nu eenmaal een paar van die enkele dagen dat je ze toch wel bedanken kunt. Die man die is invalide. Maar dan kwam Maas op in zijn handbike, want hij had een handbike. Komt er van Lauwersoga en dan fietst hij 20 kilometer. En dan is al die vrolijk. En die man is zo zeker als een hoen. Maar die man is hier wel. En dan krijg je dat cadeau. Is stil. Ja. Ja, dat rekkertje denk ik dan wel even. Ja.